seconden. De vlugste herder, Groendaanse herder. Dat was toch niet stond, hè? Het schipperken. Witte Zwitserse herder. Hongaarse courage. De courage. Zijn als welvet. Hollandse herder, zo zwart als met de pik. De Franse herder Bouillard. Restauratura. Border Collie. Goede sheepdog. Bearded Collie. Collie te court. Het is geen massa, het is een collie. Collie korthaar. De Welsh, de Shetland sheepdog. De Welsh Collie cardigan. Australian Shepherd en een Australian Cattle. Het zijn allemaal herders, dames en heren. Een herdershond is hoe moet ik zeggen, een mutteetje. Hij kan alles, hij kan waken, hij kan voeden. We hebben hier al een Mechelaar, we hebben een Zwitserse herder, we hebben een Bouillard, we hebben een Touré en in de formidabele selectie meneer de Zwaan. Allemaal een toertje. Wacht even. Zijn de kleermeesters die dan aanpakken weten, zijn wel een plankje waard. Mechelaar en kop. Witte, het wordt geschreven. Franse herder, Spaanse herder, dus de koe, de sheepdog en de kleine kortje, peutje, de cardigan. Stoppen, want we weten het. Al het ze lopen en we laten ze uitlopen en de witte herder maar op de drieën staan. Witte herder, Chabard de la Suisse, troisième place. Dat is een andere manier van keuren. Doe maar. Ze zijn de Chabard. Goed meid, blijf maar gewoon rustig lopen, zie je. Franse herder, Bouillard. Alleen maar rustig lopen, zie je, schat.